ben ik als ik zelf niet weet wat ik moet doen? Hoe kan ik iets vertellen als ik zelfs mezelf niet kan stellen en mezelf alleen maar kan kwellen en mezelf niet eens voor kan stellen? Het is meer niet dan wel, ik voel me snel onwel, dan weer niet dan wel. Meer verdwaald in scherven dan op zoek naar herstel. Het is nog meer dat ik mag, het doet zeer als ik lach. Elke keer, elke dag, wachten totdat de maatschappij mij weer al verkracht. En ik zweer dat ik dacht dat ik mezelf in de spiegel zag. Maar dit is toch niet wie ik ben? Er zit een jongen in de spiegel die ik niet herken. Hij is normaal en hij praat, maar hij heeft geen stem. Hij is een combinatie van meningen van mensen die ik ken. En hij slaat erin om zich achter zijn kleren te verstoppen, om de angst van haat zijn rare blikken verder weg te proppen. En hij kijkt te veel uit zijn toppen. En als ik het zou kunnen, zou ik hem neerkloppen. Maar ik doe dat niet. Want als ik hem daar zo zie, zou ik heel graag willen vragen: waarom leef je niet? Hij zou me zeggen: bro, ik blijf gewoon low-key. Hij is een reflectie van alles wat ik zie. Meer is er niet, er is geen optie om de vraag te beantwoorden: wie is wie? En waarom, dat weet ik niet. Echt niet. Kan ik mij wel klaarmaken voor een hele grote strijd? Een strijd tegen mezelf waarop ik niet ben voorbereid. Ik vergeet vaak dat die strijd niet met anderen is. Dat de essentie eigenlijk bij mij ligt, is waar ik mij telkens vergis. De tijd vliegt, het gaat zo snel voorbij, vooraleer ik vertrek. Maak ik tijd voor mij, ik weet dat het me niks aangaat, maar waar de fuck zijn wij? Want als ik achter iets aanga, dan voel ik me zo vrij. Dan ben ik een tijdje alleen onderweg, ik probeer het juiste pad te blijven, maar dat is moeilijk zonder weg. Mijn motivatie boven, waardoor ik mijn angst eronder leg. En ik wil echt graag vooruit, dat is waarom ik dit doe. En van bovenaf gezien, komt altijd alles goed. Ik blijf vechten en strijden, ook al ben ik soms eens moe. De weg is lang en zwaar, echt waar, die shit is true. Maar dat de weg zo lang en zwaar is, dat is juist de hele clue. Versnellen of vertragen voor dingen die je show vindt. Je kunt tellen of verder zagen over dingen die je moed vindt. Je kunt weten of het laten, want informatie maakt je ook blind. Je kunt dromen of het maken, maar maak het als je echt wilt dat je het wint. Degene die wint is niet altijd het blijst. Dit blijkt al duizenden jaren, want de grijs zijn het wijs. Ik ga naar het licht, alsof God mij naar daar wijst. Je bent het blijst onderweg, dus geniet van die reis. Er is niks dat ik eis, maar aan dit is een prijs. Het leven is geen zwart-wit meer, het leven is niet meer grijs. Geduld is vereist, vooraleer ik verreis. Als ik ooit nog terugkom, is mijn geluk vereist. En ik hoop dat ik er uiteindelijk beter uitkom. En dat ik kan merken dat het al altijd mijn kleur kon. Het leven is veel mooier als je kleur kunt zien. Een beetje meer sfeer en een beetje meer kleur misschien. Ik blijf lopen, want dan blijf ik blij nadien. En ik blijf lopen, want dan blijf ik blij bovendien. Het leven is als een roze avondzon. Ik heb superveel genoten, omdat ik het echt niet laten kon. Ik blijf lopen, omdat het allemaal daar begon. Ik blijf lopen tot aan de horizon. En als ik één ding zie, dan heeft mijn spiegelbeeld het super, super easy. En dat wil ik niet, want ik kan gelukkig zijn. En dat kan mijn reflectie niet. Off of the gram. Bitches love the gram. Oh, wait, shit.